Nou, vanmorgen zijn we vertrokken vanaf de camperplaats. Hebben we een ongelofelijke mooie rit gemaakt binnendoor. En dan hebben we een huizen gezien. Oh, echt heel mooi. Maar we staan nu ergens in het centrum van Eltje. Fietsen die staan hier netjes op slot. Aan elkaar met de ketting. En dan gaan we lopend naar het park toe, want Google Maps die stuurt ons door straat heen waar je alleen maar lopen mag. Dus dat is nog wel een beetje een gedoe. Leuk hè? Zo midden in de stad. Een parkje. Een mooie fontein erbij. En er staat er een Spaanse schone, staat er foto's van te maken. Ja, leuk. Het wordt een hele mooie dag vandaag. Hé Liz? Wordt een mooie dag vandaag. Nou, Liz die zei me net iets leuks. Hier heb Raoul als klein ventje van een jaar of drie. Toen zaten we daar op dat terrasje. En er was hier zo... Ja, er was iets te doen geloof ik. Er was hier iets te doen geloof ik. En dan hadden ze muziek aan het maken of zo. En dan stond hij te dansen geloof ik, of niet? Raoul die heeft hier een ventje van een jaar of drie, denk ik, hè? Heeft hier op dit plein... Heeft hij staan dansen en... volgens mij was er iets van een band of een... Waar ze muziek aan het maken of zo en dan stond hij mee te dansen. Wat leuk. Ja, was leuk. Leuk dat jij je eigen dat nog kan herinneren. Oké, okay, ja, ik zag het opeens. Ja. Ik wist dat we bij de kathedraal zaten. Achter de kathedraal hebben we net wat gedronken. Een oude stadsmuur, een oud gebouw. Met een mooi fontein ervoor. En achter is in het park. Dit is de achterkant van de kathedraal waar we net tegenaan zaten te kijken op het terrasje. De entree van het park. Een heel groot park. We hebben vroeger met de kinderen veel gelopen. Een of andere... Ja, een of andere figuur hadden we toen bij ons. Ik geloof dat die iets van Kaston heet, van Wevenwijk. Die dacht toen leuk te wezen om door de vijver heen te rennen. Die vergist zich eigenlijk heel erg in de diepte van de vijver volgens mij. Want in plaats van dat het ding tot aan zijn enkels kwam, kwam dit tot aan zijn knieën. Nou, daar hebben we wel leuke filmpjes van gemaakt. Dit is leuk. Mooie palmboom, hè. Kijk hier tussen de takjes. Pusje slapen. Kijk, er zijn nou een heleboel zwart-witte duiven. Niet alleen maar allemaal witte en één zwarte. Dat is leuk hè, dat ventje dat er tussendoor aan het rennen was, hè Liz? Van alle leeftijden. Dat is echt van alle leeftijden.
mooie vijver met een fontein. Heel veel bankjes om op te zitten. Hier kun je water drinken. Het is zo lekker koel in die parken. Het is hartstikke koel in het park, maar dat komt omdat er overal waterpartijtjes zijn. Hier heb je bijvoorbeeld ook zo'n leuke fontein. Of fontein. Vijver. Kijk, het is een hartstikke leuke vijver. Heel leuk. Kijk, en als je er dan hierin gaat en je rent naar het einde en aan het einde keer je om en je rent weer terug, dan heb je daar gewoon een hele leuke middag over. Kijk, dit is een van de nieuwere fonteinen. Die andere fonteinen die waren allemaal wat ouder. Dit is een van de nieuwe. We zijn nu buiten het park. Om te kijken of de locomotief er nog staat. Ik zie deze boom. Kijk. Haha. Dat vind ik leuk. Kun je gewoon onderdoor lopen. Ja. Stom eigenlijk. Je kan onder elke boom kun je onderdoor lopen. Maar dit is wel een bijzondere boom. Om onderdoor te lopen, denk ik. Deze is wel mooi hoor. Kijk, we zijn de weg overgestoken. En dan lopen we gewoon het tweede park in. De locomotief die we wilden filmen, die was weg. Die hebben ze verplaatst richting de universiteit. Kijk, dan heb je gewoon nog een heel groot park liggen aan de andere kant van de weg. Nou, we lopen nou hier zo en eigenlijk valt het een beetje tegen op deze kant. Aan de andere kant was het hartstikke netjes onderhouden. En hier een hoop dode bladeren aan de bomen. Een hoop palmen die eigenlijk tegen elkaar aangeplant staan. Het lijkt meer een palmenkwekerij als een parkje. En misschien is dat het ook wel. Ja, er staan wel bankjes. Deze valt een beetje tegen. Ja, ik denk dat dit niet echt goed onderhouden wordt. Ik denk dat dit meer een palmenkwekerij is. Ook naast het park, want aan de andere kant van het hek. Dit is een oud bevloeiingskanaal. En dat loopt dan daarover. En hier komt het eruit. En dan loopt het zo via de grond. En zo bevloeiden ze vroeger het hele park. Het is echt wel een heel oud park dit. Ik weet niet wat het zijn. Volgens mij zijn het vijgen. Of dadels. Ze hangen ergens aan een palm. Wat is het voor vijver, Alice? Stinkvijver. Een stinkvijver. De stinkvijver. Het enige wat ons bijgebleven is, is een stinkvijver. En die hebben ze nog steeds. Hij meurt echt. Al die eenden en duivenstront hier zo. Hij stinkt. We zijn teruggekomen uit het park. Dan kan ik even de achterkant van de kathedraal filmen. Zo'n imposante deuren hier, oh. Echt ongelooflijk.
Kijk, dit valt mij weer op. Dit is een College de Abogados. Ik weet niet wat dat betekent. Maar het is een nieuw gebouw dit. En het staat naast de kathedraal. En als je naar de stenen kijkt van de kathedraal en de stenen van het nieuwe gebouw, zijn die bijna identiek. Het valt niet op dat het nieuw gebouw is naast een heel oud gebouw. Dat is de zijingang. Fanta Lemon. My Spanish very well. Also is my English though. Oh, my Spanish is very well. Well. I can say Fanta Lemon. Fanta Lemon, that's por favor. And where's the toilet? Where's the toilet? I don't know where the toilet is. Do you know how to say it in Spanish? Servicio, por favor. Exactly, that's it. You don't need anything else. Me dejas pasar, me dejas pasar. Exactly, like, move along and that's it. Perfect. So, cola. And Fanta Lemon. Si. Nou, we staan te wachten voor het rode stoplicht. Kijken of we heel aan de andere kant kunnen komen. Wat een drama. Nou, daar gaan we. Rechtdoor. Daarheen. En dan hier naar rechts. Hoppa. Bijna goed, we hadden daarheen moeten. Nee, we zitten goed, we zitten goed. We kunnen ontspannen, we kunnen ontspannen. Midden op de weg. Ja, gered. We leven nog. Ja, we hebben het overleefd. De drukke straten. Dapper is ze op de fiets.